Hi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video review van Luid.nl. Vandaag gaan we het hebben over het album Death of a Bachelor van Panic at the Disco. Het is alweer de vijfde plaat van de band, die ondertussen eigenlijk geen band meer is. Panic at the Disco bestaat momenteel alleen nog maar uit zanger Brandon Urie. Dus misschien kan je Death of a Bachelor ook wel een solo plaat noemen. Afgelopen jaar zijn we eigenlijk kapot gespamd met allemaal berichtjes waar de inspiratie vandaan kwam voor de nummers van dit album. Een van die inspiratiebronnen is Frank Sinatra. Brandon Urie maakte er geen geheim van dat hij heel erg fan was van deze zanger. En dat hij dus ook op een bepaalde manier die stijl van hem dit album heeft beïnvloed. En dat is eigenlijk helemaal niet gek, want de muziek van Panic at the Disco is altijd wel op een of andere manier een soort van beïnvloed door een historisch getinte stijl. Die swingfase van de afgelopen eeuw, die passen eigenlijk prima tussen. Zowel de titeltrack als de afsluiter Impossible Year, daar hoor je dat heel erg. En ook een nummer Crazy Equals Genius, die pakt zeg maar die hele swingstijl op een hele eigen manier aan. Eigenlijk zoals we dat precies van Panic at the Disco kennen. En er zijn voor de release al belachelijk veel nummers uitgebracht. Hallelujah, Victorious, Emperor's New Clothes, LA Devotee, Death of a Bachelor en Don't Threaten Me With a Good Time. En die wijzen allemaal stuk voor stuk een beetje naar die powerpop-achtige stijl van Panic at the Disco, waar ze sinds vorige plaat Too Weird to Live, Too Rare to Die al eigenlijk mee bezig zijn. Maar toch klinkt Death of a Bachelor, in tegenstelling tot die vorige plaat, echt veel meer vanuit de tenen. Er zit veel meer kracht en passie achter. Op deze plaat hoor je dat Brandon Urie op zijn achterste benen staat om de meest kippenvelgevende refreinen te zingen. Dat hoor je bijvoorbeeld op het nummer Golden Days. Mijn allerenigste puntje van kritiek is dat dit album duidelijk is gemaakt voor de likability. Alle nummers lang hebben gewoon hun eigen gimmicks en hebben gewoon net dat dingetje waardoor je blijft onthouden. Is niet slecht, maar dat wil wel zeggen dat het album qua diepgang niet zo heel diep gaat. Dat het dus vooral een showcase is van de nieuwe passies, de nieuwe interesses van Brandon Urie. En hoe hij dat met Panic at the Disco uit kan voeren. Dat maakt Death of a Bachelor wel tot een fantastisch popalbum waarin je ze niet zo heel vaak meer hoort tegenwoordig. Je hebt eigenlijk 11 nummers van ja, heerlijke productie, van een beetje die pop-noir-achtige stijl die je absoluut niet snel meer gaat vergeten. Is het dan jammer dat Panic at the Disco geen band meer is, maar ondertussen een solo-project? Ja, misschien, omdat we natuurlijk hele warme herinneringen hebben aan de eerste paar albums van Panic at the Disco. Maar Such is Life, het is heel fijn dat hij dit album nog onder de vlag van Panic at the Disco wilde maken. Had niet gek geweest als hij het onder zijn solonaam zou doen. Het is uitbundig en lekker theatraal. En misschien tot nu toe, het jaar is nog niet heel lang, maar tot nu toe wel het beste album wat ik dit jaar heb gehoord. En ik heb nog 4 luistertips voor jullie. Don't Threaten Me With A Good Time, Crazy Equals Genius, Golden Days en The Good, The Bad and The Ugly. Nee, The Good, The Bad and The Ugly. The Good, The Bad and The Dirty. Tot zover deze video review. Check Luid.nl voor je dagelijks dosis recensies, tracks, video's, concerten, interviews, nog veel meer. En ik zie jullie bij de volgende.